reus Goliath, een man van roemrijk bloed, die kwispels op zijn schouders had en pruimen op zijn hoed. Hij droeg een rood scharlaken jas, het was een echte bullebak. Daar kwam van kooi en velden af een jongeling zwak en klein. Hij droeg een rieten herderstaf, een slinger en een steen. Hij sprak, al kijkt gij sterk en nors, ik ben er bang, al bent gij fors. Hij sprak en leidde steen in het leer en smeet de snorker dood. De kleine smakte hem ter neer, al was hij nog zo groot. Het is niet de lengte die het doet, maar wel de zelfbewuste moed. Er was reus Goliath. In de oorlog met de Filistijnen waren ze toen. Hè? En dat was David, die later koning der Joden is geworden.